Jongens en meisjes, welkom. Bedankt om weer te kijken naar een nieuwe autoreview. Vandaag zit ik in de Audi RS Q8. Beest! De RS Q8 is de grote SUV-broer van de RS Q3 Sportback, die we eerder al getest hebben. Of de coupé-broer van de Q7. En zeker wel de snellere versie van de Q7. Want er is wel een SQ7, maar voorlopig heeft Audi geen RSQ7 op de planning staan. Of hoe de marketing boys en girls in Ingolstadt het graag horen. Het gemak van een SUV met de sportieve looks van een coupé en het rijgedrag en prestaties van een ras-echte sportwagen. Zoiets, ja. Hij is misschien wel wat groot voor de stad, maar verder heeft deze wagen inderdaad heel veel boxen af te tikken. Maar je kan hier ook perfect gezapig mee rondbaggeren. Ik heb nu de comfortmodus opstaan, uitlaat, motormapping, schakelgedrag, sturing, ophanging. Alles is moderate, is niet sportief. En het is lekker glijden nu door het verkeer, geen enkel probleem. Heb je niet veel van die kracht nodig, dan kunnen zelfs de helft van de cilinders gewoon uitgeschakeld worden. En bovendien is dit een soft hybrid. Dat wil zeggen dat hij een soort van uitbolfunctie heeft waar hij de motor afzet vanaf, ik geloof, 22 km per uur en trager. En op dat moment gaat hij eigenlijk energie gaan recupereren, waardoor je de motor gratis terug kan starten. Dat is toch prachtig? Who am I kidding? Dat is natuurlijk mooi voor in de brochure, maar ecoprijzen ga je met deze wagen nooit winnen. Daarvoor moet je bij de Audi e-tron zijn. Dit is een wagen die houdt van benzine. Van heel veel benzine. Ja, en zeker vanaf dat je wat steviger op dat gas gaat, dan ontwaakt die racer en dan ga je gewoon een shitload plezier beleven. Racer, ja, wat is dat dan? Oké, here goes. De 0 naar 100 doet deze wagen in 3,8 seconden. Maar dat is niet alles. De 0 naar 200 doet deze wagen in 13,7 seconden. En met het optionele Dynamic Pack stopt deze wagen pas met optrekken bij de 305 km per uur. Even nadenken, dat is 255 km per uur te snel in de bebouwde kom. Wat voor boete zou daarop staan? Launch control is wederom super eenvoudig, super leuk, party trick. Ik moet wel zeggen, 3,8 seconden is zodanig snel dat de mederijders toch bij momenten een beetje misselijk werden. Ik ben een keer aan de kant moeten gaan om mensen wat frisse lucht te geven. Sorry nogmaals, ik had vooraf moeten zeggen dat we gingen launch controllen. We zijn weg! Oh my god. Oh my god, echt waar man. Dat blijft... Oh, dat is zo snel man. Ja, dat was echt wel de kortste launch control ever, maar ja. Wat mij wel opviel is dat als je niet launch controlt, dat die in de lage toeren wel even een aarzeling heeft als je je voet in het tapijt duwt. Dan duurt het een fractie van een seconde voordat al die power unleashed wordt. Ja, en vanaf dan is het gewoon alle remmen lossen. Dan is het gewoon gaan, waarschijnlijk tot 300 per uur. En waar Audi echt wel iets opmerkelijks heeft gedaan, is in die elektromechanische actieve rolstabilisatie. Dat heb ik een paar keer moeten oefenen voordat ik dat kon zeggen. Maar dat wil zeggen dat die wagen niet alleen alle onvolmaaktheden die er in onze Belgische wegen af en toe wel willen zitten, naadloos glad strijkt, maar ook dat die niet rolt. Er is geen roll, die vangt dat op. Dus je gaat in de bochten niet overhellen, die gaat dat gewoon opvangen en je gaat lekker sportwagengewijs door die bochten. Dat samen met het sportdifferentieel ja, maakt toch dat je soms vergeet dat je in een SUV zit. Het interieur is wederom heel classy, gestileerd, stijlvol, gebalanceerd en volgens mij komt dat omdat er ja, bijna geen enkele knop meer in zit. We hebben deze straaljagerachtige lever en dan voor de rest is er hier nog een knopje, start-stop button en de rest is scherm. Het nadeel van al die glossy pracht is natuurlijk wel dat je er niet met je vingers mag aankomen, want dat maakt super vieze strepen. Ik heb al geprobeerd om op deze manier te navigeren, om geen strepen te maken. Ook al op deze manier. En dat werkt wel. Dus als je een beetje op de orde en netheid en properheid staat, dan zou ik toch aanraden van altijd een microvezeldoekje mee te nemen
anders gaat er volledig gestoord worden in deze wagen. Verder, wat mij ook opviel, is dit leer. Dat is heel zacht en heel aangenaam. Ja, dat is gewoon leer, ik weet het, maar het is een soort leer waar ik graag op vertoef. Mijn arm toch, die vertoeft hier graag. Middenconsole ook, zeer aangenaam stofje. Middenconsole is trouwens heel bulky, breed, huge middenconsole. Ik heb hier weer wat stof, hè. Toch. Zie je, dat kan dus een dwangneurose worden, hè, zoiets. Middenconsole, daar was ik. Middenconsole is gigantisch. Bekerhouderplaats, maar dat is het ook ongeveer. Wat mij opvalt is dat deze middenconsole zeer groot is, maar bijna geen opbergmogelijkheden biedt. Dit is het. Ik heb hier mijn brillendoos in liggen. Ik heb hier mijn polarisatiefilter in liggen en een bakje van mijn garage. Draadloos ladende gsm. En dit is trouwens het tweede pijnpunt. Zie je de manier waarop ik die gsm moet pakken en erin leggen? Dat is ook zeer onnatuurlijk. Als je hem hier kan leggen, dat is veel aangenamer om een gsm te leggen. Verder komen natuurlijk heel veel van deze interieurelementen ook terug in de RSQ3 Sportback, die ik vorige keer gereviewd heb. Ik kan dan ook alleen maar aanraden van ook die review eens te gaan bekijken als je meer wil weten over de interface, layout en functies. Onze testwagen heeft de RS sportzetels, die zijn prachtig op zichzelf. Die zijn niet alleen verwarmd, die zijn ook geventileerd en die hebben een massagefunctie. Dat wil dus concreet zeggen dat je snoerhard rondjes op het circuit kan draaien, terwijl dat je schouders gemasseerd worden en terwijl dat er frisse wind in je gat waait. Hoe cool is deze auto? Hier heel ver achter mij is de achterbank. Wat daaraan opvallend is, is dat die ook nog eens in de lengte verschuifbaar is. Dus die kan vooruit en achteruit 10 centimeter. Ook achteraan ieder zijn eigen airco-zone en opladers, USB en 12 volt. En zeer opvallend, in een 2020 wagen, asbakken in de deuren. Jawel, hoe cool is dat? Als je kinderen hebt die roken of die willen beginnen roken. Perfect. Toch even onder de motorkap laten kijken. Aanschouw. Het beest. 4 liter TFSI V8 benzinemotor biturbo. 600 pk, 800 Nm koppel. Via een achterrapsautomaat wordt al die power naar de 4 wielen gestuurd. Quattro power. Vooraan herkennen we natuurlijk opnieuw het gigantische single frame rooster. Dit keer heel mooi in het zwart met deze mooie textuur erbij. Dat is de Shadow look. Je hebt ook de Shadow Plus. Dan zijn ook deze logo's en de uitlaattips bijvoorbeeld in het zwart. Onze wagen heeft alleen de spiegelkappen in het zwart en ook de dakrails in het zwart. Heel grote luchtinlaten met ook effectief hele grote roosters, koeling, intercooler erachter. De sensoren van de adaptieve cruise control, vooruitrijcamera. Hier ook weer die 3 luchtinlaatjes vlak onder de motorkap, die knipoog naar de Oers Sport Quattro. Hele mooie matrix LED blokken met ja, een van de party tricks naast launch control. Die hele mooie opstartsequentie waar al die blokjes een dansje doen vooraan en achteraan. En ik kreeg op een van de stories op mijn Instagram al de terechte opmerking dat deze wagen niet zo groot lijkt. Kijk, ik ben 1,82 meter. Ik kan net over het dak kijken. Dit ding is huge. Waarom lijkt die kleiner? Wel, die heeft ook de 23 duims velgen. En dat maakt, omdat hij ook die coupélijn heeft, dat dat evengoed een kleinere auto zou kunnen zijn. Alles is in verhouding, alles is gewoon met een factor zoveel vergroot. Zie die wielen. Oké, ik heb korte beentjes, maar toch. Ja, dolletjes, dolletjes. Right hier op de zijkant zien we uiteraard die hele mooie coupélijn. Ik ben echt wel fan van deze wagen, dus ik ben misschien een beetje biased. Ik vind dit echt een hele mooie wagen, ondanks zijn gigantische onhandige grootheid. Maar het is ook een grootsheid natuurlijk. Kijk gewoon naar die wielen. Ja, bij van die gigantische wielen en dat gigantische gewicht van bijna 2,5 ton horen natuurlijk ook gigantische stoppers. Wij hebben niet de optionele keramische remschijven. Maar ik heb nooit het gevoel gehad dat deze gewone schijven, geventileerde schijven, dat die niet voldoende zouden zijn voor deze wagen. Als je die keramische stoppertjes wil met gekleurde remklauwen, voorzie dan een extra 10.000 euro. Jawel, 10.000. Dan even naar de achterkant.
Als we in de koffer kijken, ja, je verliest natuurlijk een deel ruimte door die coupélijn tegenover de Q7. Dat is logisch. De Q7 loopt hier rechtdoor. Ook achteraan die schitterende LED-blokken. De signature ovale RS-uitlaten met steeds 2 uitlaten erin. Eigenlijk ovale uitlaattips. Dus ja, qua fakeheid mag dat wel, vind ik. Een soort van diffuser-achtig, denk ik, sierelement in dit geval. Dakspoiler maakt het ook wel mooi af. En dan hier, ja, ik weet het wel, ook weer knipoog naar die oer-quattro shit, maar why? Fake. Ja, en echt maf op wat uiteindelijk toch een SUV blijft, zelfs in zijn coupé-vorm, zijn die lijstloze coupé-deuren. In dit geval ook gelaagd glas trouwens, dus 2 lagen op elkaar gekleefd glas. Dat is de eerste keer dat ik dit zie, zeker in combinatie met lijstloze ramen. Geeft voor een hele stille, aangename interieursound. Wat dan die soundtrack betreft, ik hoor van alle kanten, ja, nu hebben we nog straaljagers. Ja, sorry mensen, het is een mix van bomen hakselen, muren uitbreken en afterburners in de lucht. Om het dan toch over geluid te hebben. Mensen hebben mij echt verschillende keren gezegd van ja, maar die nieuwe RS'en, die 2020 modellen, die zijn toch stil, daar zijn de ballen af, die mogen geen pops, geen bangs, geen decibels meer hebben. Ik heb dat eigenlijk nooit gemerkt. Ik heb wel gemerkt dat er hier effectief door die dubbele gelaagde ramen dat geluid gedempt wordt. En ik vermoed dat er eventueel wel V8 geluid naar binnen gestuurd zal worden door de boxen. Dat interesseert me eigenlijk niet. Je merkt altijd dat je in een V8 zit. Op lage toeren is er die warble, dat voel je ook wel in je stuur. Op hoge toeren is er echt dat geschreeuw. Een prachtige soundtrack van die wagen. Wacht, manueel. RS1, tweede versnelling. Come on. Blop blop, heb je het gehoord? Bob Bob zei het hem. Nou, nu het even niet regent, kunnen we het misschien beter zien. Onze wagen is trouwens gespoten in het absoluut schitterende, letterlijk dan, met de metallic spikkel, galaxieblauw. Een soort petroleumblauw. Hele mooie kleur. Die wil ik zeker op mijn RS als ik hem bestel. De RSQ8 is er in België vanaf €130.000 inclusief BTW. En daarmee is zij net ietsje duurder dan de RS6 en de RS7. En is zij ook meteen de allerduurste RS die je momenteel kan kopen. Onze testwagen kost €154.000 inclusief BTW. Maar let op, wij hebben nog niet de head-up display. Wij hebben geen keramische schijven. Wij hebben geen geblindeerde ruiten. We hebben wel assenbakken van achter. Maar ik denk dat je deze wagen toch vrolijk tot rond de €165.000, €170.000 kan spekken als je dat wil. Full option. Dat is al een aardige duit, daarom dat je er ook niet zoveel zal zien rijden op de weg. Met deze RSQ8 ben je de snelste, de grootste, de meest nagekeken SUV-gelukzak. Buiten de Lamborghini Urus. Ja, nu komt het. De elephant in the room. De Lamborghini Urus deelt het onderstel en de motor met deze RSQ8. Maar is toch weer net een tikkie sneller. Die is 3,6 seconden naar de 100, deze 3,8. En daar moet je onder de €200.000 echt gewoon niet aan beginnen. En de RSQ8 wordt daarom ook soms wel een beetje oneerbiedig de Urus van den Aldi genoemd. Maar deze wagen schreeuwt alvast een pak minder om aandacht dan de Urus. Hij is gewoon mooier, volwassener misschien dan de Urus. Anyway, dat laatste kan ik natuurlijk pas met zekerheid zeggen als ik ook de Lamborghini Urus getest heb. In een volgende review, hoop ik. Mensen, Lamborghini België, kijken jullie? Guys, erg bedankt om weer te kijken naar deze nieuwe review. Ik hoop dat jullie het wat interessant vonden. Ik hoop dat er niet te veel bullshit tussen zat. Mocht je toch nog vragen hebben, auto-gerelateerde vragen, as usual, stuur ze me gerust in de comments. Ik ga deze zo snel en zo volledig mogelijk beantwoorden. Zeer belangrijk, like, subscribe als je deze content leuk vindt. Dan kan ik meer autoreviews maken, kan dit YouTube-kanaal groeien. Een groter publiek wil ook zeggen meer influence, power. En dan ga ik misschien ook die Urus eens echt kunnen testrijden. Dank u wel, tot een volgende keer. Bye!